Snel! Wat is aan de hand, Bons? Er is geen koffie, jongen. Je kan toch niet functioneren als bedrijf als er geen koffie hebt? En shit plakt aan mijn voeten. Verdomme, jouw bedrijf zit er gewoon naast. Haal van bij jou. En dan maken ze gewoon een item van 9 minuten over koffie zetten. En dan zie je geen koffie. En ik moet geconcentreerd aan het werk. Dit is werkpaardenkant. Oh ja. Wij hebben geen vette koffiezetapparaten en dat soort dingen. Toch, zullen we maar een bier gaan? Hoe laat is het? Ja, de zin zit in het bier. Bier is open, denk ik. Ja, jammer. Alles is op. Ik zou het vinden, maar wat het idee vinden, man. Ja, jammer. Heel jammer dit. We hebben nog twee speciaal biertjes. Ja. Nee. Mag je serieus drinken voor mij? Maar ik ga niet om 10:30 ochtends aan het bier, buddy. Nee, doe het nooit? Nee, op festivals misschien. Ik zat gisteren om 10:30. Tanden poetsen met bier. Heb je dat wel eens gedaan? Dat was een soort statement. Maar ja, als je op een festival. Je kan ook je haren wassen met bier, schijnt. Het schijnt heel goed. Het schijnt heel goed zijn. Ja. Ja. Hey, maar het is vandaag nieuwe tatoeage maandag. Ja. Ja. Gefeliciteerd. Wat zie ik je mijn haar? Nou, we hadden het over haar en bier. Ja, ik heb niet veel haar. Nee. En een bier was thuis ook al op gisteravond afbouwen. Ja. Het is vandaag nieuwe tatoeages maandag. Wat vertel je ons? Die heeft een nieuwe tatoeage. Kijk. Hello. Wat heb je? Een cocktailglas met de Hawaii Sunset erin. Ja. Nice. Het grappige is dat jij een vrijdag wegging hier. Met, ja, ik ga een roos met een gezicht erin laten vinden. Je hebt echt totaal iets anders. Ja, klopt. Ja. Maar ging je door het boek heen? Oh nee, dit plaatje word ik vrolijker van. Ik kwam daar en toen zag ik dus al die tekeningen van toekangs en waterananas en zo. En toen dacht ik, ja, ik wil iets in die vibe. Ja. En toen heeft zij dit voor mij getekend. Het is totaal anders. Maar... Awesome. Ja, toch? Ik vind het wel ballen dat je hem ook gewoon meteen hebt laten zetten. Ja. Why not? Ter plekke. En jij dan? Ik heb ook een nieuwe. Een wild zwijn, kijk. Met een Duitse helm op. Een Pruisische helm. Oh, sorry. Dat is toch wel even wat heel wat anders. Ja, natuurlijk. Okay, sorry. Ja. Ik ben er heel blij mee, gezet door Hans van Stay Classy Tattoo. En deed pijn? Nee, ik vond het wel meevallen. Ja. Ik dacht echt dat het een kutplek was. Vond jij het pijn doen? Nee, ja, iedereen zei dat het echt heel zuur is, die plek. En dat het tandje op elkaar wordt. Maar ja, heb jij het er echt mee? Nee, ik moet nog. Nee? Ja. Wil je weer een nieuwe? Ik heb toch laatst die Koreaanse laten zetten. Dat zien. Het is echt Tato Maandag. Nee, joh, jij ook of Japans, sorry. Oh ja, inderdaad, dat vertelde je dat. Ik zag niet dat het Japans was. Ja. Wil je weten wat het staat? Nou? Hier staat iets in Japans. Dat weet ik. Ja. Maar het is wel echt een tekst of is het gewoon iets bedacht? Nee, er staat letterlijk gewoon, hier staat iets in het Japans. Ah. Je hebt toch altijd van die mensen die dan eer en hoop en liefde en uiteindelijk Peking eet gewoon staat. Dus dat! En dus heb ik heel zorgvuldig deze. Maar heb jij het iemand laten vertalen? Ja, 3 keer. Dus het is niet dat je... Twee Japanners en 1 die Japans studeert. Ja, dus hij klopt. Dit klopte? Ja. Oké. Okay. Want ik liet hem zien aan een Japaner en toen lag hij in een deuk. Dus dat is een goed teken. Ja? Ja. Dat kan een heel goed teken zijn. Het kan ook zijn van... You idiot. Kijk wat een debiel ik ben met deze Japanse tatoe waar 3 letters... Moron! Moron! Waar 3 letters in staan wat niet eens Japans is, maar Koreaans. Ja. Nee, het is Japans. Nee, ik ben er blij goed. Mee. Goed. Dus tot zover de nieuwe tatoe... Doe je wat anders een nieuwe tatoeage? Nee? David? Nee. Jelle? Jelle heeft geen tato's. Wat? Ik dacht... Ik opeens te denken, Jelle heeft nog wat tatoeages. Ik vind hem wel zo'n tato boy. Daarom juist. Tato boy. Daarom juist. Als iedereen dat zegt, dan weet je... Dan weet ik het niet meer. Jammer. Shelly, geen nieuwe tato? Nee. Oké. Waarom moet Jelle niet ontslagen? Hij heeft tato's. Dat is echt heel kut. Ik dacht dat het een arbeidsvoorwaarde was. Als Jelle ontslagen wordt, dan word ik overspannen, denk ik. Oh, dat denk ik ook wel. Ja. Al overspannen. Jelle is mijn laatste sprankje hoop. Ja, nou, volgende keer Game King Studio met een tatoeëerder erbij. Ja, dat is wel tof. Ja. Ik denk dat er best wel ook alleen maar game tatoeages kan laten zetten. Ja. Stel je voor dat jij een game tatoe moest zetten, wat zou je doen? Het is heel cheesy, maar dat zal waarschijnlijk een Sonic worden. Een Sonic? Ja. Jezus, dat is stom. Ja, maar wel gewoon gestileerd, hè? Dat dus mensen het niet meteen zien. Dat je niet meteen ziet dat het Sonic is. Ja, met een klein beetje blauw erbij. Ik zou de kleur blauw alleen al niet op mijn lijf willen. Ja, ik was een Sega fanboy. Kijk of ik niet heb. Ik hou sowieso niet van kleur. Ik heb trouwens wel blauw op mijn lijf. Goed, wat zou jij nog stellen, Jas? Geen game tattoo. Sowieso nee, het niet. Moest. Nee, ja, het zou het niet doen. Dat vind ik niet vet. Het moet echt anders weer opgehangen. Oh, ook opgehangen ook meteen. Dat is vrij drastisch. Ja. Iets met Donkey Kong. Is het Donkey Kong? Een aap. Ja. Oké. Okay. Een banaan. Ja. En jij? Vet. Stel je ons de vraag en we zelf geen antwoord hebben. Ja, ik heb niet over nagedacht. Ik denk dat ik dan een geweer uit Call of Duty tatoeëer. Ja, maar dat is natuurlijk wel toch wel. Ja, fucker. Wat zou jij doen, Jelle? Moes, hè? Wat doe je vaak? Ja.
Kun je hard praten, anders hoor je niet. Ja, ja, ik zit even te denken. Maar ik weet het niet goed. Ik weet het wel. Iets met zwaarden en draken, denk ik. En lasers. Ik zou het gezicht van Kratos op mijn eigen gezicht laten. Oké, dat is goed. Ja. Nou, top. Kijk eens wie hier binnenkomt. Je moet meteen even antwoord geven op de volgende vraag. Als je een game tatoeage moest hebben. Nee. Moet. Ja, alles moet je opgehangen. Publiekelijk. Ja. Bij welke game tafel neem je? Echo de Dolphin op mijn enkels. Zie je zo nerd, hier is het niet, jongens. Ja, tof. Boven je reet. Oh, een bovenbeeld. Ja. Goed, nou, houdoe. Dit was hem voor vandaag.